vous êtes soit audacieux, soit stupide. Je suis votre ami. Je suis infiniment plus fort que vous. Dans une semaine, mon armée atteindra la porte de votre ville et alors, ce sera fini en une seule journée. Cette ville a un emplacement stratégique. Elle est couverte dans son dos par la mer, la dune et des marais impénétrables. Un siège peut durer longtemps, très longtemps. Un siège. Bientôt l'hiver est là. Aux Pays-Bas, les hivers sont très rigoureux. Un siège prolongé peut être bien cher. Voici le plan de notre ville. Et voici le point où le mur est affaibli. Avec ces informations, vous pouvez rentrer dans la ville sans problème. Bastardo! Julio! Je crois que ceci vaut quelque chose. Pas grand-chose comparé au coût d'un siège. Tienes cojones. Muchos cojones. À part de ça, je peux... Vous aurez votre argent. La moitié maintenant et l'autre moitié quand la ville m'appartiendra. Vous êtes un homme sage et courageux, Seigneur de Toledo. À Harlem. Salut. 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 Zijn soldaten kunnen toch alsnog de stad plunderen? Wie zegt dat hij zijn woord houdt? Niemand. Maar dan zijn wij al lang uitgevaren. Conquistaremos sus ciudades. Luego conquistaremos a sus mujeres. Dat meen je toch niet? Zonder zijn geld zijn wij failliet. Jij verraadt Harlem? Je hebt geen idee waar je het over hebt. Je kunt ook terug naar je oude leven, hoor, als je dat liever hebt. Oh. Ma femme vous remercie et vous félicite avec votre décision courageuse. Bon, je vous souhaite une bonne nuit. Et blijf hier. Al die tijd heb je geleefd in beelden, dankzij mij. Nu is je kans om iets terug te doen. Een klein offer voor de vrijheid die we kopen. Kijk wat vrolijker. Spanjaarden zijn heel vurig in bed, heb ik me laten vertellen. Quiero más cañones. Aquí. Aquí. Ven aquí, ven. Un pequeño príncipe. ¿Eh? Sí, llévatelo. Estoy ocupado. Ahora voy. Sí, estoy de acuerdo contigo. Aquí, aquí y aquí. Julio, ¿te ocupas de ello personalmente? Sí, señor. Alle Amsterdamse handen gaan naar de Spanjaarden. Er zit er niks anders op dan hetzelfde te halen. Nee, Kena, dat gaat niet. Het is al geprobeerd en dat is totaal mislukt. Het was een bloedbad. De sledes worden bewaakt door Spaanse soldaten en je bent overal te zien op het ijs. Niet als het mist.
Nee, niet als het mist, nee. Is er nog stro over van het vee? Kan jij schaatsen? Nee. En jij? Kijk nou. Katelijne, ik heb jou niet gevraagd je te verkleden. Nee, dat heb ik gedaan. Jij zei dat ze zoveel mogelijk vrouwen nodig hebben die kunnen schaatsen, dus ik dacht, zij gaat mee. Nee. Kena, alsjeblieft. Laat maar, Bertha. Ze moet me niet. Zeg het gewoon een keer. Gertrude had gelijk. Jij bepaalt altijd alles! Of iemand anders ook nog iets denkt of iets vindt, dat interesseert je niet. Het gaat alleen maar om jou! Ik had misschien beter mijn best moeten doen om haar tegen te houden, maar jij hebt haar weggejaagd! Mijo. On vous laisse la vie. Dites à ton Vadry que vous étiez battu par les femmes d'Harlem. En dan wegwezen. Dan verkoop je handen voortaan aan je landgenoot in plaats van aan de vijand. Wegwezen! Sleden hou ik zelf, de rest is voor u. U doet mij weer versteld staan, mevrouw. Ik had hulp van al deze dappere vrouwen. Zou u ook eens moeten overwegen? Kan ik u kort spreken?
De stad is te verzwakt om nog lang stand te houden. En de prins van Oranje stuurt nog versterking. Misschien hebben we met zijn troepen erbij meer kans, maar... Wat heeft u van mij nodig? Ik vond dat u het recht had om te weten hoe we ervoor staan. Het is een geuzenlied dat Marnix van Sint Aldegonde heeft geschreven voor de prins. Het Wilhelmus noemt hij het. O Haarlem, behoud uw vesten. Gij jonkvrouw edel en schoon. Vele vreemden komen ten leste om u te ontnemen uw kroon. Deze laatste couplet heeft u erbij geschreven voor de Haarlemmers. Voor een ongelofelijke moed. Ik kan voor een escorte zorgen naar Leiden. Daar is het veilig. Mij dood hebben. Hij heeft mijn zoon. Thank you.